Ik loop op dit moment door het bos, want ik word zo meteen gezocht door een hond. We zijn vandaag bij Speur- en Werkhondenvereniging in Drunen en zij leiden honden op met een soort basistraining die uiteindelijk dan door kunnen stromen naar politie, search and rescue teams en dat soort organisaties. Dus echt zoeken naar mensen, naar drugs bijvoorbeeld, zedendelicten, noem maar op. Want Nederland schijnt daar dus heel erg goed in te zijn. Wij als land leveren heel goede honden af. En dat gaan we vandaag dus testen. Ik ga even een mooi plekje zoeken in het bos. Het is wel een mooi plekje, denk ik. En dan gaan we eens kijken of de hond mij kan vinden. Daar gaan we. Oh, blijf. Oh, blijf. Arco, en wij. Wij zijn een KNVB speurhondenprogramma. Wij trainen hier het basis van de speurhonden. Dus waarbij honden uiteindelijk eventueel, als ze willen, doorverkocht kunnen worden aan bijvoorbeeld politie, douane of marechaussee of andere overheidsinstanties. Maar bijvoorbeeld ook aan SAR-eenheden, search and rescue. Alhoewel doen die vaak zelf de honden wel opleiden. Maar dat betekent dat deze honden, als ik hier enkele honden zie, eventueel dat we die over een jaar bij de politie zien, bij wijze van. Bijvoorbeeld, ja. Ja. De meeste honden niet, maar er zit er wel eentje die gaat waarschijnlijk wel weer weg. Ja. Heb ik het goed begrepen dat Nederland heel hoog staat op de lijstjes met goede honden in de wereld? Zeker, ja. Zo hebben wij een geleider die heeft honden verkocht. Dus hij loopt er eentje in Brazilië rond bij de politie op de airport. Maar we hebben ook een hond hier, die is inmiddels bij de zedendelict, bij de politie in Nederland aan de gang. En zo zijn er meer honden hier bij onze club die al ergens bij de overheid of ergens in de wereld aan de slag zijn. En hoe kan het dan dat wij als Nederland daar zo goed in zijn? Het is gewoon de naam, de KNPV, Koninklijke Nederlandse Politiehond, is heel goed in de wereld terechtgekomen. En er worden kwalitatief gewoon goede honden afgeleverd. Het is gewoon dan wel verschillend tussen speurhonden dan wel bijthonden. Ja. Jouw hond wordt niet meer verkocht, want die is bijna 7. Dat is al te oud, denk ik, of niet? In principe wel, ja. Ja. Waar is jouw hond in opgeleid? Mijn hond die doet eigenlijk in principe alles. Die van zoeken van mensen tot voorwerpen, tot het stukje detectie. Het zoeken van bijvoorbeeld een stukje kong, wat je later kan omzetten naar bijvoorbeeld zoeken naar drugs. Okay. Of sperma of net wat je zelf wil. En dat gaan we vandaag zien? Ja, zeker. Kijk. Dus Arco, dit is dan... Dat was Arco. Dat was Arco. Arco, hier. Het wegrennen oké, maar want wegrennen mag hij eigenlijk ook niet doen? Nee. Toch? Oké. In principe niet. Als hij wil. Wat je dadelijk gaat zien is de hond, dat is Jacco. Die gaat onder de begeleiding van de keurmeester naar het spoor toe. Daar is al een spoor uitgezet. Daar gaan wij een stukje spoor volgen. Over het spoor is een persoon gelopen. De persoon die daar loopt, die laat ook daar een lucht achter. Meer een verstoring van het terrein. Dus je kan het een beetje zien. Er loopt een spoor en een persoon laat schilfers vallen. Maar bijvoorbeeld als die persoon op het gras stapt, dan krijg je ook geeft het ook een andere lucht af. Maar als ik al met mijn laars in het gras stap, ja, dan heb ik al een lucht te pakken. Ja, zeker. Of die hond. Ja, want het gras ruikt ook anders. Ook net zoals je het gras plukt, dat ruik je heel goed. Maar eigenlijk moet je het zien als een beetje een bubbel. En die bubbel wordt ook steeds groter. En het begint eerst plat en dan wordt het steeds groter. Dat is denk ik een van de meest gehoorde vragen.
hoe weet een hond nou wat hij zoekt, terwijl jullie zelf niet eens weten wat je zoekt? Want je weet niet eens of er bijvoorbeeld een persoon ligt onder puin of iets dergelijks. Nee. Ja, hoe doet een hond dat dan? Ja, in principe is het context. Nu weet die hond, hij staat op een weiland, dus we gaan hoogstwaarschijnlijk speuren. Als we in een bosperceel staan, dan gaat hij waarschijnlijk zeggen, we gaan vrij zoeken naar een persoon. Maar je kan dus zeggen op een puingebied, dan heuvels van, dan gezegd, ja, we gaan die kant doen. Dan gaan we speuren. Of zet een detectiemodel neer of een muur en dan gaan we ook even aan daar detectie doen. Dus het is vooral zoeken naar geuren die dan net even wat anders zijn dan wat je verwacht daar. Ja. Daar filtert de hond op. Ja, dat is echt pure context. Dat is ook natuurlijk wat je vraagt, wat gaat doen. Ja. Als je zegt van we gaan hier rivieren, dan gaat die hond hier ook rivieren. Ja, precies. Voordat we eigenlijk beginnen met de sporen aanleggen, moet je altijd eerst beginnen met het verwijzen. En dit kan op verschillende manieren. Wat Ger nu aan het doen is, die is een klein vierkantje of een rondje aan het maken. Daar liggen een aantal voorwerpen in. En daar ligt natuurlijk, en komt ook zoals met het spoor zelf al best wel veel lucht af. En dan is het aan de hond om zelfstandig te kijken van, in de omgeving ligt niks. En ineens ligt daar een bubbel met lucht. Ja. En als die weet van hoe die kan verwijzen, het kan zitten staand liggend, van daar kan ik iets halen, dus kan ik een beloning hebben. Dus dat voorwerpje kan je dan associëren met een beloning. Oké, want net is dat, je zag hem zo stampen in het gras. Dat betekent mijn huidschilfers, ik noem maar iets, mijn geur verspreid ik hier nu. Ja. Om mij heen ruikt die hond weiland, maar hier ruikt hij iets anders. En of dat dan mens is of weet ik veel, dat maakt niet uit. Ja. En we laten de hond los en die gaat speuren van waar is iets. In dit geval is het spoor al uitgezet. En het spoor is ongeveer bij 200 meter lang. Hij kruipt heel langzaam vooruit. Kijk, en zie je hem nu. Het spoor loopt rechts eruit. En wij zien het nu het spoor niet helemaal goed. Omdat het al best wel platgestampt is en kort. Maar die hond weet het donders goed, zoals je ook kan zien. Van zo moet ik ongeveer lopen. Kijk, en heeft hij het spoor al aangewezen. Dit noemen ze een verwijzing. Ja. En is hij nu aan het ruiken of aan het zoeken naar het volgende punt? Of is hij echt het spoor aan het volgen? Maar hij volgt het zijn spoor, omdat hij weet dat hij daar een beloning gevonden kan krijgen. Ja. En zo kan je het heel mooi zien. Elke stap geeft een bepaalde verstoring aan het terrein. Maar het kan dat ook wel voorkomen dat een verdachte of wat dan ook door een sloot heen loopt. Dan moet je dat omdat ook hij denkt van mijn spoor gaat dan weg. Dat zie je vaak in films. Ja. En Jacco die doet het best rustig. Maar je hebt ook honden die trek je echt heel het terrein over. Oh ja? Zie van mij die loopt dat zo snel. Wij trainen in principe hier het basis speurprogramma. Daarbij zit een stukje het appel. Appel is volgen? Het volgen, volgen. Dus dat is echt de kern van alles. Ja. Het aanvolgen naar de volgende oefening. Het volgen van oefening naar oefening. Maar het is ook gewoon een stukje vertrouwen opbouwen tussen de geleider en de hond. Ja. Er zit een stukje sorteerproef. Dus waarbij de hond een bank heeft met verschillende luchtjes. En dan moet hij de goede lucht eruit halen. En het zijn honden met vaak een hele hoge drive. Ja. En die wil jij zoveel mogelijk controle houden. En dat is gewoon heel veel doen, van jongs af aan. Ja. Oké, we gaan nu een stukje appel doen. De eerste keer wordt hij met een lijntje aangelopen. Wat is het nut van zo'n lijn dan in dit geval? In dit geval is het gewoon dat de hond niet van je wegloopt. Ja. Alleen nu gaan we nog een keer de hond aflijnen. Dan doen we hetzelfde. En dan is de context weer anders. Dus de hond kan ook weer anders reageren. Ja, het is puur alleen die context de hele tijd. Ja. Dit is onaangelijnd. Ja. En dan 2 strekkingen wordt er ook geluid gemaakt, want dat kan ook afleidend zijn. Dan wordt hij even gewoon beloond. Ja. Dit kan ook bijvoorbeeld een simulatie zijn als je door de stad heen loopt. Ja, dat er heel veel mensen zijn. Maar dan moet de aandacht nog steeds bij de geluiden blijven. Ja. Het is ook mooi dat de hele club doet mee met 1 hond. Ja, klopt. Om het samen op te leiden. Het is uiteindelijk wel de hond en de geleider. Ja. Maar als club doe je samen de training. En het gaat nu om die hond. Ja. Die gaat hetzelfde rondje lopen. En wij gaan niet bewust afleiden, dat soort dingen. Wij doen gewoon... Nee, maar we zorgen wel een normaal gesprek, zoals we nu doen. Ja. Zodat de hond daar ook niet van afleidt. Ja, oké. De hond moet
Ondanks dat er allemaal mensen zijn. En zo zie je, dat is gewoon... De hond blijft gefocust op de dingen. En de andere honden eromheen ook echt allemaal... Ja, die moeten daar blijven liggen. Ja. Ja. En hier wederom moet de hond niet zo ver geleid worden. Ja. En dan wordt uiteindelijk de hond weer beloond. Ja. Wat mooi dit is. Vooral voor politiehonden natuurlijk is dat heel belangrijk. Ja. Een pup hebben we nu vandaag niet. Ja. Maar als die er wel hebben, dan zetten we gewoon een pup midden in het veld. En dan gaan we gewoon met elkaar heen clusteren. Mm-hmm. En dan moet je nog steeds gefocust blijven op de geleider. Oh ja. Want die hond heeft nog geen idee van wat de pijl moet. Nee. Maar zo leert dus wel nog steeds de basis aan van... Oké, er komt een bepaalde spanning, is een druk. En moet ik nog steeds gefocust blijven op de geleider. Ja. En dan krijgt, zodra die gefocust is, dan krijgt hij ook gewoon een bal. Dus dan wordt dat ook heel normaal. En het is ook een mooie training voor de hond. Want je leert de hond kennen, de hond leert jou kennen. Dus je bouwt een bepaalde band op en vertrouwen. Maar het is ook gewoon een leuke activiteit voor de hond. De hond is gewoon lekker bezig. Ja. En dat is ook gewoon belangrijk. Waarom doe jij dit? Ik vind het gewoon lekker om gewoon met de hond bezig te zijn. En het is gewoon lekker hier buiten de natuur, aan de rand van de Loonstuinsduinen. En gewoon, het is zoveel... Ik haal er gewoon heel veel energie uit. Puur, ja, je ziet, je hebt de hond, die begint op niks. En dan gaat hij uiteindelijk gewoon certificaten halen. En het is gewoon heel veel voldoening. Ja. Voor jou en voor de hond. Ja. Ja, mooi. Want als hij hier op het veld komt of achter een auto zit... en er komt in de buurt van het veld... Oh, ik ga wat doen, we gaan sporten. Ja. Dan word je zelf ook blij van. Hond Ja. blij, jij blij. Ja, maar gewoon echt voldoening krijg je eruit. Ja. Ja. Ah, mooi. We hebben hier een paar voorwerpjes. Mag jij zo het terrein in gooien? Want er zit er dadelijk jouw lucht aan. Ja. En omdat jij een onbekende lucht bent voor die hond... Ja. is het ook wel leuk en interessant voor de hond om dat te zoeken. Oké. Het idee erachter is, ja, zoals het met veel oefeningen is... mensen kunnen wat het terrein in gooien. Of als de politie zegt van we zijn hier eens wat kwijt, het is een verdachte hier geweest... dan moet de hond het eventueel kunnen zoeken. Ja. En dit is een relatief gecontroleerde setting. Ja. En dan kunnen we dat nu gaan doen. Oké. Nou, mooi. Nou, zeg maar wat ik moet doen. Hierbij leert de hond ook echt zelfstandig zoeken. Dus zoals er eerder aangegeven is, de hond heeft een bepaalde verstoring in het terrein. Ja. In dit geval zit jouw lucht eraan. Hij is niet bekend met jouw lucht, maar omdat mensenlucht wel op een relatief op elkaar lijkt, krijgt hij dat best wel makkelijk gevonden. Ah. De volgende oefening is waarbij simuleren wij dat dan bijvoorbeeld een inbreker een voorwerp of een breekijzer terrein heeft ingegooid. Bijvoorbeeld dat die probeert te ontvluchten van politie. En daar zijn van bewijs probeert te ontdoen. Wat we hierbij gaan doen, is die gooit dadelijk gewoon een aantal terreinen in. En dan wordt de hond, die wordt de trein ingestuurd. En dan moet hij daarop aan gaan blaffen. We hebben hier eigenlijk allemaal dezelfde soort hond gezien. Tenminste, voor mij is het allemaal dezelfde soort hond. En die zie je ook heel vaak als politiehond en dat soort dingen. Maar waarom juist deze hond? Van nature zijn Mergelsherders, dan wel herdersachtige, zoals Duitse herders en Mergelsherders, getraind om bijvoorbeeld voor politie en defensie te werken. Puur vanwege de drive die erachter zit en de werklust die de honden vertonen. Oké. Maar zou je zo'n training zoals we nu hebben gezien, zou je die ook met een labrador kunnen doen? Of met een tackle? Of...
Een tackle wordt een beetje lastig. Qua hoogte vooral? Ja, qua tackle in ieder geval. De tackles zijn wel goed op bijvoorbeeld het uitzoeken van ongedierte. Dat is iets. Maar ja, daar zou je ook, dus ook mee kunnen speuren. Ja. Alleen binnen de KNPV zie je dat eigenlijk niet. In ieder geval. Ja, soms zie je Rottweilers. Die heb ik ook wel eens gezien. Maar je ziet ook wel eens Golden Retrievers of Labradors. Die zie je ook wel eens. Maar over het algemeen zie je wel herderachtige honden. Dus eigenlijk is dit van alle hondenrassen die er zijn, de meest ideale hondenras, meest flexibel voor dit soort werk? Ja, ligt eraan wel. Ja. Je ziet ook bijvoorbeeld bij douane en politie, vooral bij de douane, ook wel kleine rondjes, spanielen. Ja, maar die zijn zeker als ze over die bagagebanden heen lopen. Die komen wat minder intimiderend over. Ja. En die kunnen ook gewoon over spullen heen lopen zonder dat ze eventueel schade aan eigendommen en koffers doen. Ja, precies. En zeker als je bijvoorbeeld een container moet laten afzoeken en is een beagle, zit je makkelijk ergens in de container. Het andere wordt er ergens herder. Het is gewoon een heel praktische hond ook. Ja, dat ook. Ja. We praten steeds over honden opleiden en weer doorverkopen. Maar ik kan me ook voorstellen dat je een hele intieme band opbouwt met zo'n hond. Ja, zeker. Dat je hem gewoon niet wil verkopen eigenlijk. Ja. Maar hoe werkt dat dan? Want als je hem wil verkopen, lijkt me heel lastig. Ja, er zijn genoeg mensen die zeggen van hun doel is opleiden van een hond en dan te verkopen aan een overheidsinstantie, dan wel politie, defensie. Ja. Maar er zijn ook genoeg, zoals ik, die gewoon een pup nemen van Mergezijde. En dan gewoon heel graag gewoon kijken hoe ver ze kunnen komen binnen de KNPV en vooral specifiek het speurwerk. Ah, oké. Een speurprogramma moet ik beter zeggen. Want het is niet alleen het speuren van op de grond. Die hond die loopt hier en die kijkt de hele tijd hier naartoe. Waar is die hond op gefocust? Wij leren de hond vooral aan op dat de hond focust begeleider. Ja? De beloning die komt meestal van hoog af. En omdat hij dan de bal daar is, gaat hij natuurlijk zo kijken van... Oh ja, als ik gewoon lang blijf lopen. Hij is gefocust continu op die beloning die dus ergens hier vandaan komt. Ja. En daarom kijkt hij de hele tijd zo, oké, vandaar. Daar doet die hond het voor. Precies. De beloning. De beloning is alles. Ja. De beloning kan van overal vandaan komen, in dit geval de geleider hier. Maar het kan ook bij het vinden van een slachtoffer, want daar moet een slachtoffer aanblaffen. Ja, dat vindt hij ook nog hartstikke leuk. En bij de slachtoffer krijgt hij dan ook een beloning. Ik lig hier nu te wachten tot de hond mij gevonden krijgt. Ieder mens heeft volgens de hond dezelfde menselijke geur. En daarop kan hij mij vinden, ook al heeft hij mij van tevoren dus nog nooit geroken. Als er mensen onder het puin liggen, weet de hond, ik moet naar de menselijke geur zoeken. Zeker, zeker. Ja, goed. Geweldig. Ook dat belletje. Je hoort hem zo in het bos helemaal rondjes lopen. Wij trainen echt vooral diervriendelijk. Dat is ons echt de hoogste prioriteit. En de welvaart van de honden en de werkplezier van honden is gewoon voor ons het meest belangrijke. Ja. Vaak wordt er gezien van een mergezijde kan intimiderend overkomen. Maar dat komt natuurlijk omdat mensen zien wat in de media gebeurt. Echter, als je bijvoorbeeld hier rondkijkt, dat heb je ook zelf ervaren. Iedere hond is hier super sociaal, die komt altijd met je knuffelen. Ja. En dat is gewoon, zoals ik zeg, het is super belangrijk. Gewoon de werkplezier is voor mij in ieder geval het belangrijkste. Ja. Dus de honden die hier worden opgeleid, die worden heel goed opgeleid. Ja. Maar ondertussen is het ook de grootste knuffelbeer die je op de bank hebt liggen. Ja, dat klopt. De ene leden heeft zijn hond ergens in de kennel liggen thuis. Ja. En die van mij ligt gewoon lekker thuis op de bank. Want thuis is thuis en hier op het veld is werk.
Dus dat onderscheid heb je ook heel mooi. Ja, en thuis is die ook heel anders. Dan is het echt een voorbeeldhuis voor hond. Dan kan je net zo goed zeggen van het is een golden retriever. Maar dat is het dan niet. Ja, maar het is iedereen aan te raden, zeg maar. Ja, en dan hier op het veld gaat die knop om van ik moet iets doen. Ik ga werken. Ik ben bezig met de baas. Ik moet mijn voorwerpen zoeken. Ik moet die lucht vinden en zorgen dat ik mijn beloning krijg. Want als ik iets vind, dan krijg ik een bal. En uiteindelijk is alles wat we hier doen een spel voor de hond. En ze vinden het dus heel leuk. Ja, zeker. Heb je nou zelf thuis een hond op de bank liggen, dan kun je dus dit soort trainingen met hem doen. En volgens mij kun je zelfs een dagje meetrainen als je dat interessant vindt. Check daarvoor even de website weetjedatookwweer.nl. Enorm veel dank aan Speur- en Werkhondenvereniging Drunen voor het mee mogen kijken dat ze dit georganiseerd hebben. En dank natuurlijk aan Oostendorp voor alle kilometers die we kunnen rijden in heel ons land. Dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.